Ik denk dat we nu werkplaatsvlog 13 opnemen. Of althans, dat denk ik niet. Dat werd me net ingefluisterd. Maar het zijn er al zoveel. Ik ben de tel kwijt. En vandaag starten we met een hele gave auto. Een Alpina B5. De eerste powerstation die meer dan 300 km per uur liep. En als je dit nou net als ik een hele mooie auto vindt, dan komt dat misschien wel doordat we hem nog iets mooier hebben gemaakt. We hebben hem namelijk een heel klein stukje verlaagd. De auto is bij ons in onderhoud en de eerste keer dat hij kwam, merkten we op dat hij misschien wel wat te comfortabel was voor een Alpina. En dat kwam doordat er zogenaamde Koni Special Active schokdempers op zaten. Dat zijn hele fijne dempers die we regelmatig monteren onder zowel personenauto's als campers als bedrijfsauto's. Maar voor een Alpina is dat eigenlijk niet het product wat je wil hebben. En dat was de eigenaar met ons eens. Dus we hebben er een KW variant 3 in hoogte en hardheid instelbaar onderstel opgezet. Wat op zowel de ingaande als de uitgaande slag van de schokdempers een high speed en een low speed damping setting heeft. En dat maakt dat hij rijdt zoals wij vinden dat een Alpina hoort te rijden. En aan het eind van de klus hebben we hem even gewassen. En zoals dat hoort bij een echte autoliefhebber, doen we dat natuurlijk met de hand. De oplettende kijker zag net al dat we in de camperhal stonden. Dat is ook de plek waar we klantenauto's wassen. En achter mij staat, misschien iets minder sexy dan een Alpina, een camper. Ook in het bezit van een ontzettende liefhebber. En die hebben we gekeurd. We hebben even de accu gecheckt, die was nog in orde. En we gaan er 4 nieuwe Michelin Cross Climate campingbanden opzetten. En dat zijn banden die zo gemaakt zijn dat ze ook als de auto wat langer stilstaat, en dat gebeurt soms met campers, in de stalling bijvoorbeeld, niet te veel vervormen. Daarnaast is de Cross Climate een all-season band. En dat is heel handig, want de extra grip die je met zo'n band hebt, die kan je ook helpen om met je camper bijvoorbeeld uit een nat grasveld weg te komen. Hier rechts van mij staat een Mercedes Sprinter en dat is, dat is eigenlijk niet te missen, een oude ambulance. Maar die is omgebouwd tot camper. Nou, ambulances moeten natuurlijk heel comfortabel zijn en om dat brancard in en eruit te krijgen, moet de achterkant van zo'n auto ook kunnen inzakken. Daarom zit daar luchtvering van VBR suspensie onder. Maar na 15 jaar en iets van 340.000 kilometer kan daar natuurlijk ook wel eens wat aan kapot gaan. Dus hier hebben we 2 nieuwe luchtbalgen opgezet. En deze camper, die is in huis voor een onderhoudsbeurt en een welkome tuning om wat makkelijker mee de berg op te komen. We hebben op dit moment maar liefst 3 BMW M3's in huis. En deze E46 hebben we al eens gezien in een vorige vlog. Of althans, dat was niet deze auto, maar wel hetzelfde type. En die staan erom bekend dat ze naarmate ze ouder worden soms problemen krijgen met de vanels. En zoals een hoop M-modellen is het ook wijsheid om zo nu en dan de drijfstanglagers te vervangen. En dit is een mooi voorbeeld van waarom dat moet. Want deze man is precies op tijd. Die drijfstanglagers die zijn opgebouwd uit verschillende laagjes.
En als ze slijten, dan slijt je één voor één door die verschillende laagjes heen. De toplaag, die is het hardst. Als je daar eenmaal doorheen bent, dan slijt je heel snel door al die andere lagen heen. En het probleem dat dan uiteindelijk ontstaat, is dat de speling tussen het lager en de krukas zo groot wordt dat de oliepomp van de auto niet in staat is een goede oliefilm tussen die onderdelen te krijgen of te houden. En dan gaat die echt kapot. En hier zie je dus heel mooi hoe er al door verschillende lagen heen gesleten is. En dan de volgende BMW M3 van de E90 generatie. Een E92 om precies te zijn. En dit is een echte circuittijger. De eigenaar rijdt er veel mee op de Nürburgring en ervoer daar dat de temperatuur erg hoog wordt van zowel de olie in de transmissie als de motorolie als de koelvloeistof. En hoewel de standaardauto het aan zou moeten kunnen, kun je in zo'n geval toch beter wat zekerheden inbouwen. Dus hier is een compleet nieuw upgrade koelerpakket ingegaan. En daar liggen de oude delen. Die gaan de prullenbak in. Hier voor mij liggen de welbekende paarse Powerflex bussen die we gebruiken om het kraken van verschillende vachtmodellen bij het op- en afrijden van drempels op te lossen. Hiermee lossen we pakweg 95% van de kraakproblemen op. En dan vragen mensen 95%. Jazeker, want als je het hardste kraakje oplost, wat over het algemeen hiervan komt, dan hoor je daarna het volgende hardste kraakje. En dat komt dan weliswaar niet meer hier vandaan, maar er zitten natuurlijk nog veel meer onderdelen op en aan zo'n auto die zouden kunnen kraken. De auto is trouwens ook in huis voor een onderhoudsbeurtje. Hier naast mij heeft Tim allemaal nieuwe en wat oude, originele Audi onderdelen uitgestald. En dit zijn de onderdelen die we nodig hebben om de RS6 daar weer in elkaar te zetten. Zoals jullie kunnen zien zit er een groot V8 biturbo vormig gat in de RS6. En daar past niet alleen deze motor in, maar nog veel en veel en veel meer onderdelen. Daarom gaan we eerst even laten zien hoe we hem eruit hebben gehaald. We hebben de motor van de RS6 eruit gehaald om reparaties aan onder andere een heel aantal olielekkages uit te voeren. Daarnaast zijn er modificaties voor deze auto, onder andere voor het smeersysteem van de turbo's en zijn er gekende problemen met de karterventilatie en de drukregeling daarvan. Tijdens demontage van zo'n motor en alles wat erbij hoort, kom je natuurlijk ook altijd nog andere ellende of slijtage tegen en een paar verrassingen. En een van de verrassingen hier was dat een van de twee turbo's een verbrand turbinewiel heeft. Of althans verbrand, daar zit een aanslag op die daarop komt doordat die veel te heet wordt. En die andere turbo die had een wastegate die niet goed meer afsluit. En hoewel de auto rijdend binnenkwam, is daar dus een hele grote ruimte voor verbetering. En zo waren er nog een heel aantal kleine en soms grotere delen waar normale of zelfs overmatige slijtage aanwezig was. Nou, na het volledig uit elkaar halen en beoordelen van al die verschillende onderdelen hebben we een offerte in elkaar gezet om de auto weer in orde te maken. Maar ook voor een aantal onderdelen om extra veiligheden in te bouwen. Zoals extra koeling van de inlaatlucht. Deze generatie RS6 staat erom bekend dat zodra je gaat tunen er allerlei
thermische problemen optreden. Het wordt gewoon te warm onder die motorkap. En ook de lucht die vanaf de turbo's naar de inlaat gestuurd wordt, kan niet voldoende afgekoeld worden. Op een rollerbank zie je dat heel mooi terug. De eerste pool leveren ze vaak volledig vermogen. Maar als je dan nog 2 of 3 keer zo'n motor belast, dan stort het vermogen helemaal in. En dat komt doordat hij te heet wordt. Nu was er bij deze auto al een upgrade koeler voor het koudwatercircuit gemonteerd. Maar dat is alleen de koeler die in het front van de auto gemonteerd is. Wij gaan er ook een ander inlaatdeel van Wagner Tuning opzetten, waarmee de lucht die door de turbo's de motor ingeblazen wordt, veel beter wordt afgekoeld. En daarmee daalt de temperatuur in de hele cyclus. Dus vanaf de turbo naar de motor wordt hij beter gekoeld. Hij gaat koeler de motor in en komt daarmee ook koeler de motor weer uit. Dat is een hele mooie upgrade voor zo'n getunede auto. Uiteraard gaan er ook 2 nieuwe turbo's op. Een paar nieuwe motorsteunen, daarvan was er eentje elektronisch defect en een ander aangetast door de olielekkage. Alle rubber, slangen, stukken isolatiemateriaal, etc. die door olie zijn aangetast, worden ook vervangen. En dan nog een heleboel pakkingen, bouten, moeren, draagarmen. Je kan het eigenlijk zo gek niet verzinnen. Als het versleten was of defect of dat misschien binnenkort raakt, dan gaat het er nieuw op. En de eigenaar van deze auto die weet heel goed hoe belangrijk het is om zaken betrouwbaar te houden. Daarom gaan er in overleg ook een aantal onderdelen nieuw op die simpelweg niet of nauwelijks te bereiken zijn als de motor in de auto zit. Want voor iets simpels als een startmotor, een dynamo of een airco-pomp moet je al gigantisch veel onderdelen demonteren. Dat kan maar zo een dag of meer werk zijn. Of zelfs noodzakelijk om de motor er weer uit te halen. Dus ook een aantal van dat soort onderdelen vervangen we direct. Soms lijkt het misschien alsof we hier alleen maar aan belachelijk dikke auto's werken. En in dit geval staan er ook wel een hoop van dat soort auto's in de zaak. Maar gelukkig werken we ook gewoon aan de iets normalere auto's. Zoals deze Skoda, die in huis is voor wat storingen, een nieuwe accu en een ruitenwisselmotor. En dat fixen we natuurlijk ook gewoon. De BMW 528i hier naast mij is in huis voor een onderhoudsbeurt. Recent heeft hij ook een keer storing turbodruk te laag gehad. En de eigenaar wil graag weten hoe de auto er aan toe is. Maar die turbo is samen met de motor 4 jaar geleden al vervangen door fabrieksnieuwe exemplaren. En op dit moment is hij weer storingvrij en doet de auto het goed. Daar kunnen we op zo'n moment dus helaas niets mee. Uiteraard bekijken we die turbo wel of de wastegate gangbaar is. Maar als er geen klachten, geen storingen en geen afwijkingen zijn, dan wordt het gewoon een kwestie van afwachten of de problemen terugkomen en ze dan aanpakken. En een ander probleem, daar hoef je geen wetenschapper voor te zijn. Dat is het vocht in de koplampen. Helaas een kwaaltje van het platform. En anders dan een nieuwe koplamp is daar geen goede oplossing voor. Begin van dit jaar, 2024 dus, mochten we deze dikke BMW 3-serie met 6-cilinder dieselmotor een algehele staatkeuring geven of hem daaraan onderwerpen. De eigenaar heeft hem nog niet zo lang, was benieuwd wat hij gekocht had en had zin in upgrades. En zo'n auto, die is dan toch gewoon bijna 15 jaar, heeft dik 200.000 kilometer gelopen. Dan kun je ervan uitgaan dat er dingen aan mankeren. En als je die dingen dan gaat adresseren, dan kun je net zo goed meteen upgraden. Daarom is deze auto onder andere voorzien van een STXA in hoogte en hardheid verstelbaar onderstel. Om een nog fijnere reismachine te creëren. Maar ook hebben we de motor getuned, rondom de remmen vervangen. Een heel aantal rubbers, motorsteunen, verroeste onderdelen. Je kunt het eigenlijk zo gek niet verzinnen. Alles wat we eraan konden vinden, kan ik haast wel zeggen, mogen vervangen. Om hier weer een echte BMW van te maken. Zoals door BMW bedoeld. En dan nog iets beter. En het resultaat, dat mag er zijn. We'll be right back.
een BMW M140i. We hebben er weer een. Dit exemplaar mogen we tunen, voorzien van een nieuwe uitlaat. En we gaven hem ook een beurt. En bij zo'n beurt, dan kijk je een auto natuurlijk na. En dat wiel, dat staat hier niet voor niks. Er zit namelijk een inrijding aan de binnenkant van een van de achterbanden. En die is zo diep dat je het canvas er doorheen kunt zien. En die band, ja, die is nou misschien nog niet eens tot de helft versleten. Dus dan moet er één nieuwe band onder. Dat is suboptimaal. Maar ja, je gaat ook geen goede band vervangen door een nieuwe. Echter, en nou komt de grap, toen we die andere achterband bekeken, bleek dat iemand, we weten niet wie, heeft besloten om die te repareren toen die lek was. Dat is helemaal niet gek. Wij monteren hier ook veel proppen in lekkende banden, dus als er een spijker in zit. Dat kan echter alleen als die spijker ergens enigszins in het midden van het loopvlak zit, maar niet helemaal aan de zijkant. En die andere achterband, dat ga ik jullie zo laten zien, die heeft een prop in de rand van de wang zitten. Ja, dat is niet de bedoeling en dat levert ook een veiligheidsrisico op. Dus naast de beurt, de uitlaat en de tuning gaan er ook twee nieuwe achterbanden op. Deze BMW 440i is San Marino blauw metaliek. En dat is een BMW individual kleur die dus niet standaard op deze auto geleverd is. Het is een vers geïmporteerd exemplaar door de huidige eigenaar zelf uit Zuid-Duitsland gehaald. Wij mogen hem nu nakijken, een grote beurt geven en eigenlijk alle puntjes die eraan zijn bij het komende bezoek ook oplossen. Vandaag hebben we niet één, maar twee BMW E92 M3's in huis. En beide zijn circuit geprepareerde auto's. Maar deze misschien nog wel iets meer dan die andere. Hier zit namelijk een verkorte eindoverbrenging onder en een big brake kit en een rolkooi. Dus dit is een echte circuittuiger die in zijn leven al meer dan 1000 rondjes op de Nürburgring heeft gemaakt. Dit is de brug die we normaal gesproken gebruiken om banden te wisselen. Maar omdat alle bruggen bezet waren, is Frank hier vandaag een reparatie aan het koelsysteem van deze Audi TT aan het uitvoeren. Zowel de thermostaat als het waterverdeelhuis op de zijkant van de cilinderkop lekte. En door olielekkage zijn daar ook een aantal slangen aangetast. Dus dat gaat er vandaag allemaal nieuw op. En daarnaast, daar staat onze uitlijnbrug. Waar we het recent ook al over gehad hebben. Want ik heb een nieuw uitlijnapparaat gekocht. En dan ben ik geneigd te zeggen, ken je die mop van dat uitlijnapparaat dat Joep had gekocht? Dat werkte helaas niet. Want, en een foutje is menselijk, dus zoiets kan gebeuren. Maar een beetje jammer was het wel. Ik kocht een uitlijner en voordat die geplaatst is, werd mijn brug opgemeten. Of dat allemaal wel zou passen. En bij dat meten is wat misgegaan. Met als gevolg dat de nieuwe uitlijner, nadat die geplaatst was, niet werkte. Nou, je kunt je voorstellen, dat was een enorme teleurstelling. Maar ja, ik heb dat apparaat niet voor niks gekocht. Ik wilde graag een Hunter hebben. Dus hij moest toch gaan werken. En daarom heb ik er naast het uitlijnapparaat ook meteen een nieuwe brug bij besteld. Die zou dan eigenlijk vandaag weer geplaatst worden. Maar zo'n brug komt uit Italië en daar is het allemaal ja, wat minder strak geregeld dan hier, zal ik maar zeggen. Dat is trouwens ook waarom we niet of nauwelijks aan Italiaanse auto's werken. Maar dat is weer een ander verhaal. Hij zou er vandaag zijn, hij is er helaas niet. Hopelijk is hij er over 2 weken wel en kunnen we eindelijk onze Hunter gaan gebruiken. En tot die tijd moeten we nog uitlijnen met ons Giuliano uitlijnapparaat. En die heeft het op zich ook al jaren prima gedaan. Dus geen stress, maar nog even geen Hunter. En we zijn bijna aan het eind van de vlog van vandaag gekomen. Maar niet voordat we nog wat techniek hebben besproken. Deze BMW 5, ik weet eigenlijk niet of het een 20, 25 of 28i is. Maar deze BMW 5-serie heeft een 2 liter benzinemotor. De zogenaamde N20. En die heeft storing op het brandstofsysteem. Een brandstofdrukstoring om precies te zijn. En een van de gevolgen daarvan is dat hij soms na de start heel slecht loopt
en bijna geen vermogen heeft. En als dat eenmaal voorbij is, dan gaat hij soms alsnog in storing als je ermee probeert te rijden. Bij het uitlezen gaf hij een storing op de brandstofdruk. Deze auto heeft een lage druk en een hoge druk brandstofsysteem met allebei hun eigen pomp. Maar ja, welke van de twee moet je dan vervangen? Nou, in dit geval is dat, denken wij, de hoge drukpomp. Want tijdens het optreden van de storing blijft de druk in het lage druk brandstofsysteem, of het lage druk deel van het brandstofsysteem, gewoon op orde. Terwijl de druk in het hoge druk deel van het brandstofsysteem te laag blijft. Dus hier gaan we een hoge druk brandstofpomp vervangen. En dan het laatste stukje van de vlog. Want geloof het of niet, terwijl wij dit vlog aan het opnemen zijn, is dit allemaal binnengekomen. En dit zijn, als het goed is, een heleboel Koni-schokdempers. En die zijn allemaal voor Fiat Ducato campers. Net als dit krat. En een schroefset voor de auto van Michiel. En de turbo's van de RS6. En hier nog een pakketje van Biesheuvel Autosport. Ik denk met een heleboel Powerflex en EBC remmen.